Kijk eens met wie ik op pad ben. Hallo. Met Sven. Ja. Dat is lang geleden, hè? Echt lang geleden. Een jaartje sowieso. Ja, een jaartje geleden, denk ik. De allereerste keer had je een prijs gewonnen. Ja. En daarna zijn we nog een keer op pad geweest. Ja. En er is ontzettend veel gebeurd, hè? Ja, er is echt heel veel gebeurd. Er is ontzettend veel gebeurd in de tussentijd. Ja. Je bent lekker zelf een YouTube-kanaal begonnen en dat loopt hartstikke goed. Ja. Nou, hartstikke leuk. Ja. Hartstikke leuk. En ja. Ja, eigenlijk doe je dat met je moeder. Ja. Mam. Hallo. Nou, ja. Top. We gaan even lekker zoeken. Ja. En we zien wel. Ik moet even een beetje zo staan. En we zien wel wat het schip strandt. Ja, succes nog. Ja, dank je. Jij ook. Dank je wel. Heb je al wat? Ja, ik heb hier een signaal, maar een pinpoint zit ook uit. Batterij was op. Ja, ik heb nog nieuwe dingen gedaan, maar... Ja. Nou, zoek hem maar. Nou, mijn eerste vondst is een bloemmotiefje. Ik denk een dekseltje. Ik denk dat het een heel klein dekseltje geweest is. Ik geloof niet dat het een bros was. Leuk. Kijk eens eventjes. Een horlogesleutel. Tenminste, of van een wekker of van een horloge. Eén van de twee. Een mooie vondst. Ja, leuk. Kijk, zo kom je steeds meer een beetje stortvondsten tegen. Kijk, dit is een tinnen lepel. Is best wel heel leuk versierd. Bloemenfiguur en hier ook, een soort sterretjes en streepjes. Aan de andere kant eigenlijk hetzelfde, alleen wat minder duidelijk. Kijk, wij met ons grote mond, Sven. Wij met ons grote mond. Wij zouden een wedstrijd doen en nu heeft mama gewoon gewonnen. We doen een wedstrijdje wie als eerste zilver hebt. En inderdaad, mama heeft gewonnen. Zo. Kijk eens, een hele mooie zilveren vingerhoed. En hier staan de initialen in. JG. JG. Jan Gerardien. Ja, bijna. Leuk, hè? Ik ben er helemaal blij mee. Ja, nou top. Ja, toppie. Dan hebben wij nog wat te doen. Ja, ja. Ik ga even verder. Ja, ja. Ja, ik kan hier niks meer over zeggen. Kijk, een speelgoedwieltje met het asje er nog aan. Ja, hij is wel een beetje stuk, maar... Er zit verderop volgens mij iets van iemand met heel veel honden, een hondenliefhebber. Dat moet hij natuurlijk zelf weten, maar het is wel irritant. Jeetje, wat blaffen die kringen. Leuk. Ik heb hier in het gat en ik draaide hem om. En ik zag eigenlijk direct al wat uitsteken. Ik weet nog niet wat het is. Ik denk... Oh, nou het klonk met de metaaldetector klonk het interessanter. Ik ga kijken of er nog meer in het gat zit, want... Oh, kijk, het is afgebroken. Het is een staafje. En dat staafje dat heeft zo gezeten. Ja. Yeah. Nou, ik had verwacht dat het bijzonderder was dan dat het is. Het is gewoon een staafje koper. Meer is het niet. Kan ook gebeuren.
Ja, normaal film ik de vleesloodjes niet zo heel vaak. Omdat ja, dat zijn er toch best wel veel. Maar deze is wel weer heel erg leuk, want deze is helemaal heel. En zo kun je dus zien hoe die toen gebruikt is. Accijnsloodje of een vleesloodje. Nou, ik hoop dat mijn camera blijft staan. Ik heb hier potentieel een hele leuke vondst. Dat weet ik nog niet zeker. Ik ga even mijn handschoenen uitdoen. Dan ga ik kijken of ik hem er voorzichtig uit kan halen. Het kan iets van tin zijn. Ja, ik denk toch dat ik iets harder moet gaan graven. Ik ga het voorzichtig proberen. Een beetje langs wegsteken. Dan voorzichtig eruit halen. Zit hij los? Ja. Ah, kijk. Prachtig karrewiel. Supermooi. Hele dunne spaken. Ik laat het nog even een beetje zitten. Dan doe ik dat thuis met een borsteltje mooi schoonmaken. Prachtig karrewiel. Nou, dat is altijd leuk, een bikkeltje. Dit is een bikkeltje die ietsje jonger is. Ze zijn wat dunner en je ziet hier dat die echt mooi in een malletje gegoten is. Dus deze zijn wat jonger als die hele dikke. Je ziet hier ook een S in staan. Maar het is even zo goed hetzelfde spelletje en hetzelfde idee, een bikkel. Kijk eens even jongens wat ik gevonden heb. Of moet ik zeggen jongens en meisjes, ook al zijn de meisjes wel erg laag vertegenwoordigd. Als ik in mijn analyses kijk, dan kijken er veel meer mannen als vrouwen. In tegenstelling tot jou, hè? Bij jou kijken er heel veel vrouwen. Jawel. Ja, misschien een beetje. Ik heb gehoord dat jij met sterren iets hebt. Samen... Nou, laten we het dan maar niet over hebben. Nee. Samen broodjes smeren en zo? Nee. Gaat over ik zou deze meenemen. Sowieso. Dan kan je erom kopen. Dan kan je erom kopen. Ja. Nou, allemaal weer gekkigheid op een stokje. Ik heb een, ik weet niet wat voor munt het is. Ik denk dat ik hem thuis even voorzichtig schoon ga maken. Als jullie het weten, als jullie het zo kunnen zien. Er staat een randtekst en er staat hier een wapen met een kroon. Denk ik, gok ik. En de andere kant is nog eventjes heel vies. Nou ja, laat het maar weten in de comments. Maar Sven heb ik ook niks, want die weet het ook niet. Ik weet echt niet. Jawel, je weet het wel. Je wilt gewoon niet zeggen. Ja, ik heb een avondvierdaagse ding of zo. Een avondvierdaagse ding? Ja, een medaille of zoiets. En weer even borstelen. Nou ja, ja. Hij moet zo, met het puntje naar boven. En dan staat waarschijnlijk hier Willem erin. En dan staat waarschijnlijk hier verrichts voor krijgsverrichtingen. Hier staat koning Willem in. En dit is een medaille die kregen soldaten aan het eind van de rit. Als ze krijgsverrichtingen hebben verricht. Dat is wel cool. Ja, moet je even zoeken op Google. Dan kan je er een leuk dingetje bij plakken. Dat is wel cool. Doe je borsteltje er maar overheen. Even lekker met die zilveren kant. Kom op, het is je moeder niet. Ja, dan is het hele hoofd weg. Nee, dat hoofd gaat niet weg. De kleur wel. Maar die gaat toch weg. Ja, weet ik. Zie je hem al? Ja, staat hier dat hoofd. Weet je wat nou het leuke is? Als je een keertje helemaal ergens anders aan het zoeken bent, dan vind je honden in Penningen. Die komen gewoon uit een hele andere regio. Normaal vind ik ze altijd uit Amsterdam. En deze komt uit... Wat is een ooievaar? Is dat Haarlem of Den Haag? Nou, ik weet het niet zeker meer. Ik moet het even opzoeken. 1887. Leuk. 1800, dus dat is toch wel weer een oude. Ik vond het leuk om te kijken wat erin zit. Dit is altijd spannend. Een kluit, mooi signaal.
pinpointen die de keihard op afgaat. En dan kijken of het er een beetje... Ach! Kak! Gordijnring. Sven, gaan we even ruilen? Ja, is goed. We gaan even kijken hoe de Apex het doet. Ga jij op de Apex? Ja. En dan ga ik met de Vanquish... Vanquish 540. Nou, hier, ik heb gehoord dat je hier geen verstand van hoeft te hebben. Deze is aan en lopen, toch? Ja. Allemaal vishaakjes onder je schotel. Ja. Toch? Ja. Ja. Gaan we het even proberen? Ja. Wat zit je nou allemaal weer te mummelen? Ja, je hebt eentje met detector, heeft hij 2 gaten gegraven, een zegelloodje en een muntje. Ja, ik heb 2 gaatjes gegraven. En ik had eerst een zegelloodje en ik heb nu een muntje. Met de... Mijnlab. Maar ligt dat dan aan de mijnlab of ligt dat aan degene die hem vast hebt? Want dat blijft altijd een discussie. Aan degene die hem vast heeft, denk ik. Want dat blijft altijd een discussie, hè? Ja, ik denk aan degene die hem vast heeft. Want het is toch op een bepaalde manier hoe je zwaait. En hoe je hem vasthoudt. Nou, Sven die staat nog steeds een beetje naast me te mompelen. Nee. Ja, wel waar. Je stond te mompelen. Nooit. Kijk, een heel klein moletje. Ik denk dat het een lepeltje geweest is. Hartstikke leuk. Kijk, toch nog weer een karrewieltje. Ik ben trouwens wel weer overgegaan naar mijn eigen metaaldetector. Want ja, die haalt speelgoed eruit. Ja, ja. Ja. Kijk. Er is één zo'n... Hoekje uit. Er is 1 hoekje uit. Ja, je kunt niet alles hebben in het leven. Nee. Dit was hem weer. Ik was blij dat ik even uitgenodigd was. Eventjes uit het stramien van het dagelijks leven. Even met jullie mee. Gezellig. Ja, gezellig. Vond ja. Ik heel erg leuk. Bedankt dat je me uitgenodigd hebt. Ja, alsjeblieft. We hebben toch nog wel leuke dingen gevonden. Zeker. En we hebben ontzettend geluk gehad met het weer. Ja. Ja. Het stond eigenlijk dat het zou regenen. Ja. Ik wil jullie bedanken voor het kijken. En... als jullie uitgekeken zijn bij mij en jullie willen nog meer filmpjes kijken. Shout-out. Sven's metaaldetectie. Oh ja, Sven's metaaldetectie. Sven's metaaldetectie. Abonneren, duimpje. Ja, als jullie mijn video's leuk vinden, dan kun je even abonneren. Ja. Bedankt voor het kijken, tot de volgende keer.